In de put zitten 2 leidingen met een dop. Eentje voor schoonwater als het geen vuilwater komt naar de sloot en eentje als er wel vuilwater komt naar de mestkelder. Hiermee hebben wij ons waterzuiveringssysteem geregeld. Boer Rijer den Hartog had al jaren besloten dat er wat wil voor de natuur. Hij had op zijn heem tal van maatregels genomen om het water dat in de sleertelonen komt skin te houden. En ook bij zijn nijste uitbreiding bleef het water skin. Aan het gebouw komen dakgoten te hangen. Die dakgoten gaan niet meer, lozen het water niet meer over het erf van het oppervlakte naar de sloot, maar die komen echt onderliggend rechtstreeks op de sloot aangesloten. Daardoor heb je minder erfvervuiling de sloot in. Maar hij is een uitzondering. De meeste boeren lieten het water voortrennen zonder filtering. En zo komt er ook een protein in het water te lonen dat er helemaal net thuis zit. In het water zitten vooral meststoffen, stikstof en fosfaat. Die jaren er wel niet thuis, maar in beperkte hoeveelheden. En die zitten nu in te grote hoeveelheden niet. Maar dat is toch al langs, hè? Dat is al heel langzaam. Maar het is nog toch echt het moment dat we zeggen van het moet nog echt aangepakt worden. Want het water is al te lang te smarig. En dat kan zo net teruggaan en dus moeten de boeren maatregels nemen. Zij zal praten in een nieuw convenant dat het waterschip met tal van boerenorganisaties morgen ondertekenen zal. De maatregels binnen net vergees. Ja, dat klopt. Er moeten extra investeringen worden gelegd, buizen onder de grond door. Extra opslagruimte onder je stal moet gecreëerd worden voor de vuilwateropslag. Dat moet uiteindelijk ook uitgereden worden op het land. En zo heb je het cirkeltje rond. Maar daar hangt een prijskaartje aan en dat is niet voor niks. En dat yield zal nog het grootste probleem worden. De boerenorganisaties hopen dan ook dat de provincie bijspringen wil. De boeren krijgen van het waterschip 6 jaar om alles op water te brengen. En oors, dan zullen het al andere maatregelen genomen worden. Want ik voor deze sector geldt, liekens voor elke andere bedrijfssector, de vervuiler betaalt. Dus ja, als er te hege lozingen binnen, dan moet het waterschip ervoor zorgen dat die schoonmaken worden. En dan moet het waterschip een geld voor ophalen.